Ja, we zijn aan de zijkant van de Nicolaaskerk. Ja, en er staat een tegel en daar willen we het over weten, toch? Ja, ja, dat is de eerste steen van deze kerk. Voordat de Nicolaaskerk gebouwd werd, toen was er al eerder een Nicolaaskerk. Die is in 1861 gebouwd, daar heb ik hier ook een foto van. Stond die ook op deze plek? Op dezelfde plek. En 1861 is die gebouwd, maar binnen enkele jaren was die kerk al te klein. Die moest worden afgebroken en daar kwam deze kerk voor in de plaats, een veel grotere kerk. En deze steen, dat is de eerste steen, die is gelegd in 1904. En toenmalig was pastoor Kok, was toen pastoor. En die staat ook op de steen vermeld. En dan het kerkbestuur, de leden van het kerkbestuur staan er ook op vermeld. Ja, ik zou zeggen heel helder, maar wat wil je dan weten? Ja, er staan een aantal personen op die ik ken. Hè. Franciscus Pen, niet de burgemeester trouwens, hè, maar zijn kleinzoon, die was ook notaris in Baren. Die staat erop vermeld. Er staat nog een Hendrik Schimmel, dat was een boer. Van de Zandvoortweg, een katholieke ja. Boer. Brouwer staat erop vermeld. Kok zelf dus, hè, de pastoor. En er staat er ook nog een, en ik kan het niet heel goed lezen, iets van Westerhorst op of zo. En die naam zegt me helemaal niet. Dus ik hoop dat iemand mij kan vertellen wie die Westerhorst is. Ja, nou, ben benieuwd. Ja. Ja.